Weer een kliko erbij. Goes doet proeven om het afval van inwoners te verminderen. Met onder meer een kliko voor plastic. Wat het belangrijkste eigenlijk is dat een groot deel van wat er in de grijze kliko belandt, dat het daar eigenlijk niet thuis hoort. En dat is jammer. En verder in deze uitzending. Wat we van de Vlamingen kunnen leren. En een heet hangijzer, het vuurwerkverbod. Goedenavond. Het lukt maar niet om de hoeveelheid afval van Zeeuwen naar beneden te krijgen. Het doel is 100 kilo per jaar. Het gemiddelde is nu 180 kilo. Goes is de enige gemeente die dat serieus wil aanpakken met een 6-tal proeven. Allerlei afvalproeven in de gemeente Goes. Eén daarvan is in Oud-Sabbingen, waar de restafvalbak is omgewisseld met een PMD-bak met oranje deksel. Wij willen graag in verschillende wijken van onze eigen inwoners horen hoe zij tegen de verschillende manieren van afval ophalen aankijken. En wat het belangrijkste eigenlijk is dat een groot deel van wat er in de grijze kliko belandt, dat het daar eigenlijk niet thuis hoort. En dat is jammer. Dus daar gaan die proeven over van hoe kunnen we dat nou anders doen. En wat hebben inwoners ook nodig om ons daarbij te helpen eigenlijk. In meerdere wijken zal het restafval een jaar lang nog maar eens per 4 weken worden opgehaald en PMD-afval aan huis worden opgehaald. Deels door het uitdelen van plastic zakken, maar deels ook door het PMD in een eigen container te doen, zoals in Oud-Sabbingen. We hebben deels gekeken naar het gedrag van inwoners, van hoe bieden ze het aan. Hè? Waar vinden we nog veel vervuiling in het restafval. Maar we hebben ook gekeken naar hoe een wijk opgezet is. Is het een compacte wijk of wat breder, zeg maar. En we hebben gekeken naar de uitvoerbaarheid. Dus het moet natuurlijk voor onze vuilnismannen en vrouwen ook nog te doen zijn om op al die verschillende manieren op te gaan halen tijdens dat jaar waarin die proef geldt. In Oud-Sabbingen moeten de inwoners het komend jaar hun restafval zelf wegbrengen en wordt het plastic in een container aan huis opgehaald. De inwoners zijn niet gelijk heel enthousiast over deze afvalproef. Bezwaar wordt nu wel een beetje dat je met een zware zak moet gaan sjouwen, want de afstanden naar de bakken zijn nu behoorlijk groot. Maar goed, het is een proef en we moeten zien wat de uitkomst van de proef is. En of dat dan wel een acceptabel stukje lopen of fietsen wordt. Natuurlijk klopt dat. Dat als je een 60 liter restafval hebt, dan weegt dat meer dan plastic. Dat is onherroepelijk waar. Maar je hoeft hem ook niet helemaal tot aan de nok toe te vullen natuurlijk. Dan heeft inwoner John nog een andere vraag over de afvalcontainer aan de rand van het dorp, waar het restafval in moet worden gegooid. Waarom is de klep van de weg afgericht? En de tweede is, waarom is het formaat van de klep zo klein ten opzichte van een 50 liter zak? De reden dat hij aan deze kant zit is omdat de wagen die het moet ophalen hem op deze manier makkelijk kan legen. En is de opening groot genoeg? Ja, dat is uitgetest. Die is groot genoeg voor een volle zak. Dus inwoners hoeven zich geen zorgen te maken dat ze hier hun zakken niet kwijt zouden kunnen? Nee hoor, daar hoeven ze zich geen zorgen over te maken. De ervaringen van de deelnemers aan de proeven zijn heel belangrijk voor de gemeente. Al die zorgen die mensen nu hebben, of ideeën of tips of goede ervaringen, die kunnen ze allemaal met ons delen. Daar is het juist een proef voor. Hè? Dus als het nou een besluit was, dan zou ik denken van dan hebben we erg overhaast besloten. Maar het is juist een proef. En hoe meer input we krijgen van inwoners, of ze nou jong of oud zijn, of het nou positief is of negatief, dat is gewoon allemaal welkom. En dat is ook het hele idee achter die proef en de communicatie die we daarover gaan organiseren. Over een jaar moet duidelijk worden wat de proeven hebben opgeleverd. Het waarschuwingsniveau voor natuurbranden in Zeeland is verhoogd naar fase 2, de hoogste fase. Dat betekent dat hulpdiensten en terreinbeheerders extra alert zijn en het publiek vragen om op te letten en bij verdachte situaties direct 112 te bellen. Het is al langere tijd droog, waardoor natuurbranden makkelijk ontstaan. Gisteravond laat werd een man aangereden door een trein op het station in Middelburg. Hij raakte zwaar gewond, was er slecht aan toe volgens de politie. De man viel van het perron op het spoor en werd toen geraakt door de trein. Voorlopig wordt uitgegaan van een ongeluk. Voor ooggetuigen is slachtofferhulp geregeld. Wendy van Dijk is de verteller bij de live-uitzending van The Passion in Terneuzen. Zij praat alle onderdelen van het paasverhaal aan elkaar. De Passion is over ruim 2 weken. Van Dijk noemt het een grote eer. 6 studenten van de zorgopleiding van Scalda namen vandaag een kijkje over de grens. Op bezoek bij een zorgopleiding in Brugge zien ze de verschillen tussen hun opleidingen die voor dezelfde beroepen zijn. De manier hoe de stage heel erg anders is. Hun doen hele korte
korte periodes, namelijk een periode van 4 weken achter elkaar en dan een korte periode school van 4 weken. En wij hebben 2 dagen in de week school en 3 dagen in de week stage. En dat is een heel groot verschil ook met hoe je met de cliënten omgaat. En de Zeeuwen kunnen best wel wat van de Vlamingen leren. Het feit dat wij meer vrijheid kunnen krijgen, dat zij daar ook voor kunnen gaan, dat zij meer mogen doen terwijl dat zij niet moeten afwachten. Wij hebben daardoor meer vrijheid in de opleiding en ook tijdens onze stage en dan kunnen ze wel meer beginnen overpakken van ons. Wat zouden ze van de Nederlanders kunnen leren, denk je? Ik denk het multitasken tussen school en stage en het dieper ingaan op de cliënt en ze beter leren kennen. Ik denk dat dat bij hun dan weer wat mist. Eerder waren de Vlaamse studenten 2 dagen in Zeeland. En morgen bezoekt de groep nog een opleiding in Gent. De Zeeuwse VVD-fractie wil dat er opnieuw onderzoek wordt gedaan naar de vraag of de visserij schade aanricht in Natura 2000-gebieden. Het Rijk wil de biodiversiteit in die gebieden beter gaan beschermen. En volgens de vissers is de kans groot dat ze daar dan niet meer mogen komen. En daarom hebben ze recent een lange brandbrief gestuurd aan verschillende ministeries en de kustprovincies. Het is een lijvige brief, inclusief toelichting 16 kantjes. Het zit de garnalenvissers en de schelpdiersector dan ook hoog, dat ze visrechten in de Natura 2000-gebieden dreigen te verliezen. We zijn bang dat we misschien onterecht in sommige gebieden niet meer mogen komen. En er moet een goede balans zijn tussen natuur en economie. Nederland telt 162 Europese Natura 2000-gebieden die de biodiversiteit moeten beschermen en herstellen. Maar kijk je nou naar de kaart van Zeeland, dan zie je dat nagenoeg alle binnenwateren en de hele Zeeuwse kust onder die Natura 2000-richtlijn vallen. En laat het nou net het gebied zijn waarin garnalen en schelpdiervissers moeten werken. Omdat het met de biodiversiteit niet zo wil opschieten, staan visrechten daar nu op de tocht. Er wordt gesproken over bodemberoering, dus het netten over de grond bewegen. Dat is ook zo, hè? Dat is ook zo. Alleen de vraag is hoeveel schade veroorzaakt dat nu echt? En dat is in heel veel gevallen lang niet bewezen. Het is zo dat in de rapporten wordt bevonden dat niet alle natuurdoelen worden gehaald. Voor bepaalde aantallen vogels die er meer zouden moeten komen. Of zeehonden of ook andere soorten van flora en fauna. En daarvan wordt nu gezegd van nou, schelpdiervisserij, maar ook garnalenvissers, die brengen dat toch een beetje in gevaar? Nou, er wordt meer algemeen gesteld dat als doelen niet gehaald worden, dat die dan al heel snel tot beperkingen zou moeten overgaan. En terwijl er dan niet eens onderzocht wordt of die beperkingen ook wel zin hebben voor de natuur. Zomaar inzetten op beperken van de visserij zonder gedegen onderzoek, dat kan niet, zegt de VVD in Provinciale Staten. Je ziet dat de afgelopen jaren de sector geconfronteerd is met heel veel nieuwe wet en regelgeving. Hebben ze zich sterk aan moeten aanpassen. Heeft ze veel gekost. We hebben ook gezien dat de visserijschepen gesloopt zijn. We zien dat familiebedrijven stoppen. En genoeg is ook een keer genoeg. Deze sector is gewoon belangrijk voor Zeeland. En we vinden echt dat er een betere balans moet zijn tussen die economische waarde van deze sector en de natuurbelangen aan de andere kant. De VVD heeft dus statenvragen gesteld, maar wat kan de provincie Zeeland eigenlijk? De landelijke politiek bepaalt immers. Nou, als provincie Zeeland zijn wij natuurlijk ook betrokken bij het opstellen van de beheerplannen. Nogmaals, wij zijn niet verantwoordelijk, dat is Rijkswaterstaat. Maar in het kader van het afwegen van alle belangen zullen wij natuurlijk ook de belangen van de visserijorganisaties inbrengen. Zodat er uiteindelijk een goede balans gevonden wordt tussen zowel de belangen voor natuur, maar ook recreatievaart, ook vrachtvaart, maar ook de visserijbelangen. Als we over onze schouder kijken, dan zien we het dorp Ierseke liggen. Leeft dat in zo'n mossel- en oester- en kreeftendorp? Dit dorp is in hoge mate economisch afhankelijk. Veel gezinnen, niet alleen vissers, maar ook in de verwerkende bedrijven werken voor deze sector. Dus iedereen kijkt toch wel met spanning uit wat er gaat gebeuren. Het houdt de gemoederen altijd flink bezig, wel of geen vuurwerkverbod. Nu het er dan toch van lijkt te komen, er is een meerderheid voor in de Tweede Kamer, zijn de reacties gemengd. En vuurwerkverkopers zitten nog met veel vragen. Oud en nieuw voelt nog ver weg. Maar hier bij Vuurwerkpaleis Zeeland in Schravenpolder is het vuurwerk al volop ingekocht. En dat er een verbod komt, komt hier niet als een verrassing. Ja, het gaat erom hoe ze dat gaan doen. Want ik zou het wel eerlijk vinden dat ze dit uit gaan faceren. Bijvoorbeeld in een tijdspad van 3 of zelfs 5 jaar. Want wat voor gevolgen heeft het voor u als er straks geen vuurwerk meer afgestoken mag worden? Nou, om te beginnen ligt er natuurlijk heel veel vuurwerk nog hier. Hè. Er ligt bijna 10.000 kilo. Dat is uitgepakt, dat mag ik niet vervoeren.
Dus op het moment dat dat weg moet hier, dan moet daar een oplossing voor bedacht worden. Dus ook een financiële tegemoetkoming moeten zijn natuurlijk. Veel vragen dus nog. Maar wat vinden de mensen op straat van het verbod op vuurwerk? Ik vind dat een prima initiatief, ja. Ik ben er voorstander van. Nou, in ieder geval voor de dieren. En ook vooral die rotzooi die ze eromheen trappen. Dus de ziekenwagens en politie overbodig werk moeten gaan doen. En het van kwaad tot erger allemaal gaat. Ja, ik vind het persoonlijk niet handig. Want dan, als het illegaal wordt, dan is het ook interessanter om gewoon zwaarder vuurwerk te gaan afsteken. Als Cobra 6 enzovoort. Dus ja, ik zie daar veel risico in. Ja, omdat vuurwerk is gewoon leuk. Dat hoort er gewoon een beetje bij. Dat hoort bij Nederland, vind ik. Ja, daarom. Als het dan straks niet meer mag, gaan jullie het dan nog afsteken? Ja, wie weet, misschien wel. We maken het extra spannend natuurlijk als het illegaal wordt, hè. De Tweede Kamer praat morgen verder over het vuurwerkverbod. En dan wordt het waarschijnlijk ook duidelijk wanneer het ingaat. Een zonnige dag was het, waarop het een paar graden warmer was dan gisteren, 16 à 17 graden. Wel nog steeds een frisse oostenwind. Die wind is morgen een stukje minder, dan opnieuw veel zon en nog warmer dan vandaag. Pas in het weekend wordt het langzaamaan weer iets koeler. En meer weer krijg je zo meteen van Jules. Ik zeg alvast, fijne avond.